Verskate gasten die uitnodigen wien voor het 350-jarige bestaan van het Joodse begraafplak in Warkum ben net kaam, uit angst voor bedreigings. Door de spanning tussen Israël en Gaza hebben er antisemitische incidenten west in binnen- en buitenland. Jood werd stilstaan bij de opluchting van het begraafplak in 1664. Bij Ritsemersiel wordt een aquaductbak te plak veen. Het aquaduct onder het Van Haningsma-kanaal trog is onderdeel van de Heerkom Ljouwert. Het betonnen gevaart is zo'n 40 meter lang, weegt het 12.000 ton en is de oude man op een kant bouwd. Als het aquaduct plak luidt, wordt het afzonken. Het Sci-Fi Doensfestival in de Ljouwerte Green Ster houdt hem onder Loetsenwarmen. Rond de nacht heeft de gemeente Loets meetingsdien, die winnen alleer onder de Loetsenwarmen van de gemeente. Er binnen speciale regels voor het 4-daagse festival dat 24 hoerendags teruggeeft. Turner Epke Zonderland heeft wel eerst van een oude rugblessure. Hij kan net nog thuis net voluit trainen en dacht daarom ik net mee om de oefeninterlandje in Italië dit weekend. De turner heeft zijn trainingsschema aanpast om zo op tijd fit te wezen voor het WK in China over 4 weken. Daar wil er zijn titel verdedigen. Joen in de bewolking daar, maar vannacht buien. De temperatuur luidt om 13 graden heen. Morgen begint maar een beroende loft en wat ruim. In de middag wordt het droog en breekt de zinnen terug. Het wordt dan zo'n 19 graden.